Poelshuis krijgt eerste Rijksmonumentenbordje. Jongdierendag KSV Venray. Het is vandaag 15 september. Dit is het Pelemaasjournaal. Afgelopen zaterdag werd landelijk de Open Monumentendag georganiseerd. Ook in Venray werd hier op speciale wijze aandacht aan besteed. De dag startte met een lezing in het pand van Odeon, de gezamenlijke muziekvereniging van Sint-Petersbande en Euterpe. Zij maken sinds kort gebruik van het totaal gerenoveerde monumentale pand. Odeon is één van de monumenten in Venray, waar bezoekers afgelopen zaterdag ook een kijkje konden nemen. Een ander monumentaal pand dat kon worden bezocht was het Dr. Poelshuis. Dit Rijksmonument had zaterdag een primeur. Als allereerste monument in Nederland kreeg het Dr. Poelshuis het nieuwe Rijksmonumentenbordje dat de dag daarvoor nog door minister Bussemaker was gepresenteerd. Ook het oude busstation aan de Julianasingel stond zaterdag centraal. Een bewuste keuze van de Stichting Venray Monumentaal, want eigenlijk is het busstation geen monument. Nee, het is geen monument, maar het is voor Venray wel een uniek gebouw. En in de tijd dat het gebouwd werd, begin jaren 60, was het echt een primeur voor Nederland. Dat kun je ook zien hier op de informatiepanelen. En het zou toch jammer zijn als ze hier niet een nieuwe herbestemming voor zouden kunnen vinden. De stichting zet zich in voor het behoud en de onderhoud van de monumenten in Venray. Op een dag als de Open Monumentendag kunnen ook bezoekers zien wat het belang van een monument is. Monumenten zijn een sieraad voor je stad. Het bepaalt mede de sfeer. En daarom is het ook van belang dat die behouden blijven. Ter gelegenheid van het thema van deze Open Monumentendag, Op Reis, had de organisatie een bijzonder vervoersmiddel geregeld die vanaf het busstation een hop-on, hop-off route maakte langs alle monumenten. Namelijk een Amerikaanse oldtimerbus uit 1948. Het is een Greyhound Silverside. Greyhound is een busmaatschappij van 1900 tot heden. Maar deze bus, ze hebben 10 bussen laten bouwen. Maar deze bus is ontworpen en getekend door Raymond Lebie, de instrumenteel ontwerper van Coca-Cola flesjes en dergelijke. Dus dit is een hele bijzondere bus. Maar dit is echt de mooiste bus die ze ooit hebben laten bouwen. En ik heb er net in gezeten, hij zit eigenlijk nog comfortabeler dan de Nederlandse bussen. Hij zit comfortabeler als de duurste VIP-bus. En ik heb wel eens bobo's in die bus die zeggen van nou, deze bus die zit veel lekkerder. En hij heeft een Detroit motor, dat is een 2-takt diesel. Dus vandaar dat hij een hele mooie zware geluid maakt. En de bus zat vanaf de eerste route al bijna vol. Tijdens de route gaf een gids van het Roy's Gidsengilde uitgebreide informatie over onder andere het Sint-Anna-terrein, de molen in Merselo en de ballonzuilbossen. Zijn die wandelingen zijn alleen wandelingen die we doen, maar vandaag de dag zijn we een keer wat makkelijker. Dan gaan we met de bus rond. En dat biedt misschien mogelijkheden voor de toekomst om dat ook aan het pakket van de Roy's Gidsengilde toe te voegen om met de bus rondrijden. Dus. De ballonzuilbossen waren tot ongeveer 1900 was dus allemaal heide. En een beetje in westelijke richting lag het zogenaamde Zwarte Water. De bezoekers genoten zichtbaar van de verhalen van de gids en de bijzondere ervaring in de oldtimerbus. Want alhoewel er een hop-on, hop-off principe gold, bleef bijna iedereen de hele route in de bus zitten. Misschien had het iets te maken met de lekkere stoelen. Het Oorlogsmuseum in Overloon gaat renoveren. Centraal staat een modern educatieplein, speciaal voor de ontvangst van schoolklassen. De jongeren blijven een belangrijke publieksgroep voor het museum. Daarbij richt het museum zich naar vernieuwing, met name op Nederland in de periode 1939 tot 1945. De renovatie is in 5 stappen opgedeeld. De eerste fase start naar verwachting eind 2014. De verbouwing kost ongeveer 5 miljoen euro. KSV Venray organiseert ieder jaar een jongdierendag voor kippen, konijnen en duiven. Op deze dag zijn er verschillende keurmeesters aanwezig die de dieren op bepaalde belangrijke kenmerken keuren. Afgelopen zondag werd de dag georganiseerd op speelboerderij Het Platteland in Veulen. KSV Venray organiseert de Jongdierendag al jaren. Naast de gezelligheid onder de fokkers heeft de dag ook een concreet doel. Wij showen hier onze dieren die geboren zijn in 2014. Ze komen voor de eerste keer bij het publiek, bij de keurmeesters. En de bedoeling is dat die keurmeester straks gaat zeggen van, nou dat is een goed dier, daar zou ik mee verder gaan fokken. Of
of dat is geen goed dier en die moeten maar gauw in de verkoop doen. Dat is de bedoeling van de dag. 3 keurmeesters beoordeelden alle jonge dieren. René van de Kerkhof is keurmeester van hanen en hennen. Hij beoordeelt deze dieren op hun uiterlijk aan de hand van vaste maatstaven. In Nederland is er een standaard geschreven waar dus eigenlijk alle raskenmerken en het stand van het ras in staat. Aan de hand daarvan wordt eigenlijk een dier beoordeeld. En ja, dat moeten zo dicht mogelijk evenaren om zo hoog mogelijke punten te halen. En ja, daar kijken wij eigenlijk naar. En door daarnaar te kijken sturen we eigenlijk ook de fokker een richting op om te kijken dat hij eigenlijk een zo goed mogelijk dier in de kooi brengt. Om ook het gras zo goed mogelijk in stand te houden eigenlijk. Het waren voornamelijk volwassenen die hun dieren zondag kwamen keuren. Maar voorzitter Henk Kersten heeft zijn kleinzoon inmiddels ook al warm gemaakt voor de hobby. Ik zie dat jij hier een hele mooie kip hebt. Is die van jou zelf? Ja. En zorg jij daar ook zelf helemaal voor? Nee, met opa. En wat is er zo bijzonder aan de kip? Hij is tam en ik vind hem lief. En hij heeft ook een prijs gewonnen. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht blijft het droog. Het koelt af tot ongeveer 13 graden. Morgen overdag is het meestal bewolkt. Het blijft vrijwel overal droog en het wordt warm met een maximumtemperatuur van 24 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.